De staat in beroep gaat tegen de klimaatuitspraak. De Nederlandse staat gaat in beroep tegen in de Greenpeace-zaak over de gevolgen van de klimaatverandering van Bonaire. Dat heeft het kabinet besloten en is vandaag bekendgemaakt. Dat is gebeurd na zeer zorgvuldige weging, aldus het kabinet. De rechter oordeelde in januari van dit jaar dat de Nederlandse staat onvoldoende heeft gedaan om de inwoners van Bonaire te beschermen tegen de gevolgen van klimaatverandering. Ook zijn ze volgens de uitspraak achtergesteld bij inwoners van het Europese deel van Nederland. Maar het kabinet heeft zijn bedenkingen bij de juridische onderbouwingen en de gevolgen die de rechter verbindt aan besluiten van de klimaatconferenties van de VN. Daarom in hoger beroep. Ze begrijpen dat de bewoners van Bonaire teleurgesteld zullen zijn in deze uitspraak, maar ze doen er alles aan om duurzame energie ook voor de eilanden zo populair mogelijk te maken en zoveel mogelijk te werken. Maar ze zijn het gewoon niet eens met de uitspraak.